In de tweede klasse is Antwerp goed bezig zijn eindronde-ambities volop kracht bij te zetten. Gisteravond speelde de Great Old tegen Oostende, de derde uit het klassement, de pannen van het bosuildak. Antwerp wil na het gelijkspel van woensdag in Waasland absoluut winnen en kiest resoluut voor de aanval. De mannen van Svilar spelen fris combinatievoetbal en bevinden zich voortdurend op de helft van de tegenstander. Oostende weet van geen hout pijlen maken, al geraakt Antwerp voorlopig niet tot in de 16. Het echte gevaar komt meestal van op links en van de voet van een sterke Trensson. Goeie voorzet, de Wulf is net voor Kin Monier bij de bal. Kort daarna lanceert opnieuw Trensson Kin Monier. Die snijdt naar binnen en legt aan. Van Rijkigem stuit de knal met de vuisten. Antwerp geeft de toon aan. Eén keer slechts is Oostende gevaarlijk. Na een snelle aanval belandt de bal uiteindelijk bij Rudisson. Die zoekt zijn linker. Ristovic ligt op de juiste plaats. En let dan goed op, want op het half uur vrije trap voor Antwerp. Barça aan de bal. En die heeft een ingeving van boven. Hij krult de bal van op 40 meter over Van Rijkigem in doel. De Bosuil heeft tijd nodig om te beseffen wat ze net gezien heeft, maar wordt dan helemaal zot. 1-0 Antwerp. Qu'est-ce que tu pensais quand tu tirais comme ça? Bah en fait, je vois que le gardien est avancé et je sais que tout le monde pense que je vais centrer. Donc je me dis pourquoi pas essayer. Il se trouve que la balle part bien, donc c'est positif pour moi et c'est positif pour l'équipe. C'est surtout positif pour l'équipe et c'est ça que moi je retiens. Maintenant, c'est toujours un grand plaisir de marquer des buts comme ça parce que ça n'arrive pas tous les jours. Kort voor rust dan hoekschop voor de thuisploeg. City kan van dichtbij schieten. Van Rijkigem nu wel alert. We rusten bij 1-0. Na de pauze hetzelfde spelbeeld. Antwerp stoort hoog en zorgt constant voor dreiging. Pivaljevic twijfelt net te lang om Van Rijkigem te bedreigen. En als Oostende toch eens de oversteek waagt, kan Antwerp counteren. Pivaljevic stuurt op sublieme wijze Kin Monier diep. Die probeert iets heel moois, maar zijn lob botst naast. Er hangt een doelpunt in de lucht en dat valt ook even later. Pivaljevic in een 1-2 met Slovic. De Antwerpspits laat zich niet uit balans brengen en legt heel knap de 2-0 in de netten. King Darko, hij is zijn killerinstinct nog altijd niet verloren. That's instinct, you know. I didn't, I never, when I'm in a chance, I never think what I'm gonna do, you know. I just part of the second, you know, when I make this my decision, you know, and I cannot explain it. De kustploeg gaat helemaal kopje onder wanneer ook Setti zijn duivels ontbindt. Een heerlijke krul. De Argentijn brengt zijn ploeg op een 3-0 voorsprong. Het is de avond van de wereldgoals. Oostende probeert het dan maar via de lange bal, maar het centrale Antwerpse duo Addo Frenkel stuit alles. Ze kwamen niet door en dan hadden we dat van vorige week ook doorgezet hebben. En, dat ging gewoon weer goed. En, zo moet het ook blijven. De goede match gespeeld, gewoon met z'n allen. Kort voor afluiten trekt Addo Laleman onderuit. Vervekke geeft strafschop. Rudisson kan zo de West-Vlaamse eer enigszins nog redden. Antwerp-Oostende eindigt op 3-1 na een meer dan aangename pot voetbal. Finally I can smile a little bit. Smile on my face. Always they ask me why you are too serious. I'm too serious because we have no luck. Many times we were better, many chances we miss. And always play draw. I think this evening, when it's necessary and very important, I think they show that they can do when it's very important. I'm very happy. Antwerp prijkt nu ineens op de vierde plaats in het klassement. Het belooft een spannende eindstrijd te worden overigens, want met nog 4 wedstrijden te spelen doen er nog altijd 8 ploegen mee voor 3 plaatsen in de eindronde. Sint-Truiden wordt wellicht kampioen. Het won met 1-0 van Waasland en vergroot zijn voorsprong op Lierse tot 5 punten. Lierse bleef in de leemgrond van Virton steken op een 2-2 gelijkspel. Als Lierse de Truienaars niet meer bijhaalt en dus de titel mist, is het, zoals eerder al bekend was, tenminste al zeker van het eerste eindronde-ticket. Antwerp deed dus dit weekend een gouden zaak. Het nadert tot op 3 punten van KVO, dat 1 wedstrijd meer heeft gespeeld, en staat 4e met 49 punten. Het kon ook profiteren van het puntenverlies van Brussel, Waasland, Beveren en Tiene. Tiene speelde gelijk vanmiddag 0-0 bij Hamme. Het staat naast Antwerp op de 4e plaats, maar Tiene heeft al 1 match meer gespeeld. En dan de rest van het klassement. Brussel 48 punten, Doornik 47, Onze 45, Waasland ook 45 en Beveren ook 45 punten.